Nou, op dit moment hebben we zo'n 52 vervoersbewegingen per dag. En dat komt natuurlijk, Heerenveen groeit in het aantal inwoners, in het aantal bedrijven wat hun thuishaven vindt in Heerenveen. En we merken dat de af- en de opritten uitkomen op stoplichten en dat knelt. En dan gaat het benam om een kniepenpunt waar het meest in het centrum van Heerenveen in willen of naar het Abel Lenstra-stadion. Daar komt ik de grootste onpassen. Klopt, dat is fase 1, maar dat is niet het gehele project. Daarna gaan we ook nog aan de Oranje-Nassaulaan aan het werk. En dat is eigenlijk bij de afrit van Oranjewoud. Je zoons is het, nou de werkzaamheden beginnen, dan zal dat mij een hier wel clear wezen. Ja, nee, was het maar waar. Wij gaan het ook bewust gefaseerd uitvoeren, want u zult begrijpen met zoveel verkeersbewegingen, dat gaat onvermijdelijk overlast geven. Dat kan ik u nu wel zeggen, maar om het toch te beperken, willen we het echt gefaseerd uitvoeren. Uiteindelijk moet er een soort turbo-rotonde komen, die lost het probleem ik voor de toekomst op. Klopt, daar komen vooral de op- en afritten van de snelweg op uit. En we gaan ook toe naar de situatie 2030. Want mensen zullen nu misschien zeggen van, goh, ik ervaar die overlast nog niet. Dat klopt, nu zijn er 52 verkeersbewegingen. Straks loopt het op in 2030 naar 69.000 verkeersbewegingen. Omdat Squatterwoud groeit en het IBF groeit. De komende jaren zal je daarmee aan het werk moeten. Zullen de mensen die het gebruik maken van de dieken en die keer wij er een soort oerles van krijgen? Dat is onvermijdelijk. Gelukkig hebben we in Heerenveen wel 5 op- en afritten. Dus dat is eigenlijk een hele grote luxe. We zullen dus kijken wat de meest efficiënte omleidingen zijn. Ja, en we zitten ook met een heel tal van vervoersbewegingen van bussen die allemaal naar het station moeten. Ja, dan moeten we kijken van, kunnen die dan wel gebruik blijven maken van de Kaapoststraat. Dus er zitten nog wel wat zaken aan te komen, maar ja, het moet op slimst wat beter kennen. Klopt, maar misschien is het ook goed om te vermelden dat we de aanbesteding nog moeten uitvoeren. En een criterium bij de aanbesteding is ook dat de aannemers zoveel als mogelijk rekening moeten houden met het beperken van de overlast.